Goedemorgen allemaal. Zoals je ziet ben ik weer lekker op school en ik wil jullie vandaag meenemen in een van de lessen die wij altijd doen. En dat is Engels. Nou is het zo dat hier op school ook af en toe een Engelse docent komt, maar om de week geef ik zelf ook een Engelse les. En wat ik dan doe is vaak heel veel herhalen in het thema. Maar ik gebruik ook het volgende boek, Zinglish. En dat is namelijk Zingen en Engels les in één. Dit boek is ontworpen voor Nederlandse kinderen die Engels gaan leren. En alle liedjes die hierin staan, worden eerst in het Nederlands gezongen en daarna in het Engels. Ik vind het een super fijn boek om mee te werken. En ik ga vandaag twee liedjes met jullie doen, in het Nederlands en in het Engels, die de kinderen, als het goed is, ook al kennen, die we op school al hebben gedaan. En dan kun je thuis dus lekker meedoen en meeoefenen. Luister maar eens mee. Het eerste liedje dat we gaan doen is het Goedemorgen liedje. Hey, hoi, hallo. Eerst in het Nederlands doen we hem. Komt ie aan? Hey, hoi, hallo en goedemorgen. Goedemorgen, alles goed? Hey, hoi, hallo en goedemorgen. Zing dit liedje bij alles wat je doet. Hey, hoi, hallo en goedemorgen. Goedemorgen allemaal. Of het nou bewolkt is of zonnig en blauw, een hele goede morgen voor jou. Nou gaan we dit precies hetzelfde liedje zingen, maar dan in het Engels. Hey, hi, hello and good morning. Doe maar mee. Komt ie aan? Hey, hi, hello and good morning. A good morning, how are you? Hey, hi, hello and good morning. Sing your song with whatever you do. Hey, hi, hello, and good morning. Good morning, everyone. Whether it is cloudy or sunny and blue, a very good morning to you. Okay. Helemaal goed gedaan. Ik hoop dat je lekker meedoet met deze liedjes. Het volgende liedje wat we gaan doen is het klapliedje. Die kennen jullie ook. Die doen we eerst in het Nederlands. Klap laag. Klap hoog. En klap, klap, klap langs de regenboog. Klap rond. Klap, klap. Klap dit en klap dat, van de bodem naar de top. Klap 1, 2, 3 en stop. Oké, in het Engels, het klapliedje, even kijken, ja. Komt ie aan, clap high, clap high. And low. And clap, clap, clap along the rainbow. Clap round, clap, clap this and clap that. From the bottom to the top. Clap one, two, three and stop. Oké, hartstikke goed gedaan. Dat zijn dus de liedjes van Zinglish. Wat ik dus verder doe in de klas is vaak bezig met een thema en woorden die we in het Nederlands leren ook in het Engels herhalen. Nou, nu zijn we natuurlijk bezig met de bloemenwinkel. En ik zou graag wel willen weten van jullie welke woorden jullie kennen rondom de bloemenwinkel in het Engels. Dus stuur me een filmpje of schrijf het op. Ik wil het heel graag van jullie horen. Doeg!